Nesse. Ken ik hier een schoollijstje met allemaal verschillende vragen. Ik ben, als je dat gaat weten, ga je stif goed voorbereid zijn. Heb je niks aan. Maar je zeker moet geen stress hebben. Dat gaat wel komen. Alright, dus het waren 3 thema's. Ja, van de Griekse kunst, het zonder de Griekse wereld en een beetje over sport en cultuur. Alright, ik heb een beetje de hulp van Google ingeschakeld voor schone vragen te formuleren. Ik was aan het pezen. Misschien kan ik je een beloningen geven, een cadeautje. Moest je een aantal vragen juist hebben. Ik pees het over. Toch ga je een goede beste doen. Ik ga juist tellen hoeveel vragen dan er juist is. Want dat weet ik eigenlijk niet hoeveel dat ik ervoor zie heb. Dus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Je had zoveel vragen. Maar toen zie je goed voorbereid. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Dus er zijn 24 vragen. 24 schone vragen. En wat ik zou zeggen, als je meer dan 15 vragen juist hebt, krijg je 2 dingen. Het wat dat je stif tof vindt en het wat dat je stif hernet. Ik kan nog niet zeggen welk. En als je minder dan 15 vragen juist hebt, krijg je 1 het wat. Dus zet je maar schrap. En doe goede best. Dan ga je 2 toffe dingetjes krijgen. Maar je gaat de feiten wel zien waar dat is. Is het goed? Zie je er gereed voor? Dus misschien eerst beginnen over de Griekse kunst. Is dat goed? Oké, ik ga nou beginnen met een fotootje. De eerste vragen. Ik kan misschien ook een vloeistiften pakken, dat ik te weten of dat juist is of niet. Dus ga ik kijken. Dus een foto ging ik tonen. De eerste vraag gaat over Pantheon. En ik ga een prentje tonen. Kijk, dat is Pantheon. En de vraag is, voor wie was Pantheon gebouwd? Ik zou zeggen, als je het antwoord weet, moet je het al direct zeggen. En als je het niet direct weet, ga ik een aantal keuzes geven waaruit je kan kiezen. Dus als je het weet, moet je het direct zeggen. Maar als je het niet weet, ga ik... Kijk, bij deze ook 3 voorbeeldjes geven. Page. Weet je het al? Nee, ik zie het. Je zal ik anders pezen. Het is niet erg. Dus optie A, of keuze A, is Pallas Athena. B is Poseidon. En C is voor Zeus. Welk page? A. Dat is helemaal correct. Check. Dus de eerste aan jou juiste. Ik kan je al zeggen dat je al 1 punt hebt op de 24. Maar dus nog 23 vragen te gaan. En ze zijn niet al even gemakkelijk, hè. Bij sommigen ga je gewoon moeten pezen. Ik zeg het maar. Dus de volgende is... Wat zijn de kenmerken van een tragedie? Zou je daar al wat van kunnen zeggen? Dat het droevig afloopt, ja. Dat is al juist. En anders niet, nee. Oké. Maar dus, ik kan er een aantal geven en je moet er toch nog 2 juist te zeggen. Is het goed? Oké. Dus had eigenlijk al optie A, keuze A, al juist. B is, een toneelspel werd afgewisseld met zang en dans. C, ze gaan over belangrijke dingen in het leven.
D, je kunt er smakelijk om lachen. En E, het zijn eigenlijk korte toneelstukken. Beige. Moet ik nog een keer zeggen? Ja, het zijn vele voorbeeldjes. Hè. Dus B is toneelspel, werd afgewisseld met zang en dans. C is, ze gaan over belangrijke dingen in het leven. D is, je kunt er smakelijk om lachen. En E is, het zijn korte toneelstukken. Je P is de eerste twee. B en C. Helemaal juist. Je zit al goed begonnen. En de beloning, cadeautje, komt al dichterbij. Alright, dus de volgende is een ander woord voor een Grieks blijspel is comedie. Juiste. Goed bezig. Oké. En dan het volgende. Vergeleken met de beelden van de Egyptenaren waren de beelden van de Grieken A. Stif en statig, B. Kleurloos of C. Levensecht. Te volgen. Beige. Oh, je moet nog op. Ai. Je beest B. Kleurloos. Ik ga je moeten teleurstellen. Het is C. Levensecht. Dat is hier al niet juist, hè? Maar oké, dan nog maar eentje. Oké, dus. Next. De Grieken bouwden tempels met verschillende soorten zuilen. Welke combinaties zijn het eigenlijk juist? Dus ofwel kan ik ze voorstellen, ofwel uit al wit. Kun je het al mutelgerust zeggen. Dus Dorisch, Ionisch, Corinthisch, juist. En toen nog de stijl. Dorisch is statig, juist. En toen Ionisch is slank, Corinthisch is sierlijk. Alle punten. Oké. Goed zo. Zitten al aan 4 punten. Goed Isaac. Dus next. De Griekse schilders maken een tekening met diepte in een schilderij, waardoor dat eigenlijk levensecht leek. En wat is een ander woord voor dieptewerking? Perspectief, helemaal correct. Yes. Oké, dus het volgende thema gaat zijn over de Griekse wereld. Alright, dus we hebben al kunst gedaan. En daar had je eigenlijk maar eentje mis, hè. Goedie. Alright, dus de Griekse wereld. In Griekenland ontstond nijverheid, dus ambachten. En welk beroep hoort er bij nijverheid? Ja, kijk, ik ga een aantal keuzes geven. Ik kiezen wever, soldaat, boer of visser. Boer. Het was wever. Rode strepen erdoor. Het is niet erg, het komt nog van. Alright, next. De Grieken stichten kolonies in het Middellandse zeegebied. En welke stad is niet door de Grieken gesticht? Je kunt kiezen tussen Valencia, Madrid, Marseille, Byzantium en Napels. Dus 5 keuzes. Valencia, Madrid, Marseille, Byzantium en Napels. Beige. Is dat hoogje? Het is 1 op 5, hè? Madrid. Hij is juist gehokt. Helemaal juist. Dus zit al aan 6. Oké. Het next is de Grieken leefden allemaal in kleine staten. En hoe noemen we zo'n Griekse stadstaat? Hoewel zeggen, het is een strikvrouw, dus je moet nu goed pezen. Dus je kan kiezen tussen
politicos, poleis, polis of politiestaat. Moet ik nog een keer zeggen? Dus je kan kiezen tussen politicos, poleis, polis of politiestaat. Dus hoe noemt het? Een Griekse stad-staat. Poleis. Ja, dat is niet juist. Weet je waarom? Poleis is een meervoud. Poleis is eigenlijk stad-staten. En polis is enkelvoud, is een stad-staat. Dus het is eigenlijk een Griekse stad-staat. Dus dat was een beetje een strikvraag. Oké, next is welke bewering hieronder is juist. Ik ga 4 voorbeeldjes geven en je moet dus zeggen welke dat juist is. Dus de vraag is eigenlijk, in Athene bestond de bevolking uit 4 of 3 sociale lagen. En welke is juist? Dus beweringen 1 is Stelven, 2 vrouwen, 3 buitenlanders en 4 slaven. Right? Ofwel 1 venten, 2 buitenlanders, 3 vrouwen en 4 slaven. Oké, dus hier is buitenlanders en vrouwen omgedraaid. En toen aan ik gewoon 3 voorbeelden geven, zie ik. Sorry, het waren dus geen 4, maar 3. In Athene bestond de bevolking uit 3 sociale lagen, dus een ding stelt 3 sociale lagen voor. En dat zegt 1 de soldaten, 2 de vrouwen en 3 de overwonnenen die als slaven waren. Beige. Aan twijfel tussen 1 of 2. Dus ofwel venten, vrouwen, buitenlanders en slaven, ofwel venten, buitenlanders, vrouwen en slaven. Ja, wie peest het tweede? Het is heel juist. Dus ja, je nu al. Zie je hem juist? Helemaal correct. Oké, 7. Goed zo. En dan de volgende vraag is: de geschiedenis is verdeeld in 10 tijdperken. En in welke tijdsperiode valt het tijdvak van de Grieken en de Romeinen? Dus je kunt kiezen tussen 3000 voor Christus tot 500 na Christus. Tussen 500 na Christus tot 1500 na Christus. Ofwel tot 3000 voor Christus. En ofwel dus 500 voor Christus tot 500 voor Christus. Ik weet niet zoveel getallen. Dus ook beige. Derde tot 3000 voor Christus. Dikke duim. Goed zo. Oké, 8. Juist. Oké, next. Welke stad-staat, polis, was naast Athene de belangrijkste in Griekenland? Sparta? U weet het wel. Zie je er zeker van? Zeer zeker. Het is juist, hè? Ja, je eigenlijk geen vragenlijst doen, hè? Je kunt het. Mooi hoor. Oké, next. Griekenland was landbouwstedelijke samenleving. En wat wordt er daarmee eigenlijk juist bedoeld? Dus er zijn een aantal stellingen. Dus stelling 1 is dat er vooral aan landbouw werd gedaan. Stelling 2 is dat er naast landbouw aan handel en specialisatie werd gedaan. En het derde en het laatste is dat er naast landbouw aan handel werd gedaan. Aan handel werd gedaan. Dat was het tweede. Dat er ook aan handel werd gedaan, maar ook aan specialisatie. Dus bleef op 9 puntjes. Oké. Next. Slechts 20% van de Griekse grond is eigenlijk geschikt voor landbouw. En hoe hebben ze dat eigenlijk opgelost, de Grieken? Dus je kunt kiezen tussen door over te stappen op
toerisme. Ofwel door kolonies te stichten rond de Middellandse Zee. Of, je weet het al. Is het zeker? Ja, het is juist. Ja, de zee wordt IP'ze. Ja, het is dat. Het is juist. 10 puntjes. Alright. Next. Wanneer was eigenlijk het hoogtepunt van de Griekse beschavingen? Dus je kan kiezen tussen 500 voor Christus tot 300 voor Christus. Of 800 voor Christus tot 500 voor Christus. Ofwel 3000 voor Christus tot 500 voor Christus. Welk page? Het eerste. Perfecto. Zit hier al 11 puntjes. Next. Oké, en dat is eigenlijk weer met een foto. Dus even een vloeistiftje wegleggen. Oké, en de vraag is, hoe heet de beroemde brugheuvel van Athene? Je ziet hier ook op staan, Pantheon. Dat je ziet het van het eerste prentje. Hoe dat het noemt. Goed bekeken? Weet je het al of nee? Dat is niet erg. Oké, dus wat zitten we? Ik ga een tip geven. Begin met de A. Acropolis. Helemaal juist. Oké, 11 punten. Oké, we zijn eigenlijk gereed met het stuk van de Griekse wereld. En nu is eigenlijk het laatste. Dat gaat over een beetje sporten en strijden. Goed? Oké. Dus we gaan misschien beginnen met een gemakkelijke vragen. Ook dat een Olympiade juist is. Zou je het al weten? Of een periode van 4 jaar? Ja. Helemaal juist. Ik ga misschien nog een extra vraag stellen. Gewoon een beetje om te kijken wat je kennis is. Kun je er een beetje meer over vertellen? Ja, het was eigenlijk om me ervoor te bereiden voor de Olympische Spelen. Ideaal zo? Oké. Helemaal correct. Dus, het volgende. Bij het woord marathon dachten de Grieken aan. Dus dat zijn 4 stellingen. A. Een veldslag tegen de Persen, waarbij dat de Grieken aan verloren. Of B. De Olympische Spelen. C. Een hardloopwedstrijd over ruim 52 kilometer. Of D. Een veldslag tegen de Persen, waarbij dat de Grieken gewonnen hebben. Dus A en D is hetzelfde bijna, maar het is gewoon, bij A is eigenlijk dan de Grieken verloren aan en bij D is dan de Grieken gewonnen aan. Page dan de Grieken gewonnen aan. Helemaal juist. Oké, dus we hebben 13 vragen juist. Oké, next. In de oudheid werden de Olympische Spelen gehouden van 776 voor Christus tot 393 na Christus. En de vraag is eigenlijk hoe vaak hebben ze toen de Spelen gehouden. Dus eigenlijk zou je het kunnen berekenen door die vragen van de Olympiade. Dus je kan kiezen tussen A, ongeveer 300 kers, B, 500 kers, of C, 1000 kers, ongeveer. Is het dan te rekenen gezien? Als het om de 4 jaar is. Ja, het komt ongeveer op 300 kers. Helemaal juist. Goed. 14 vragen correct. Oké, het dan next. Mogen de vrouwen eigenlijk ook meedoen aan de Olympische Spelen? Je weet het al, oké. En welke page dat is? Ze deden eigenlijk niet aan sport. Dus juist hè. Heel goed zo. 15 punten. Het dan next is, wat was de hoofdprijs? Hoe kan je dan eigenlijk win krijgen van de Olympische Spelen? Je kan kiezen tussen
een krans van olijfbladeren en eeuwig groen. Of een houten medaille. Of een vase die gevuld is met zilveren en gouden munten. De eerste. Correct. Goed zo. Zeg je 16 punten. Dus dat wil zeggen dat je eigenlijk de 2 presents zou krijgen. Maar je gaat nog eventjes... Wow. Alright. Dus... Next is... Waar werden eigenlijk de eerste moderne Olympische Spelen gehouden? Je kan kiezen tussen Amsterdam, Parijs of Athene. Athene is helemaal juist. Misschien nog een extra vraagje. Zou je weten wanneer het zou geweest zijn in Athene? 1896, page. Het staat hier 1896. Perfect. Goed bezig, we zeggen. Oké, next. Welke stad werd kort na de Perzische oorlogen de belangrijkste stad van Hellas? Dus dat is van Griekenland. Ik kan kiezen tussen Sparta, Korinthe, Athene of Delphi. Zeg, ik zie dat je gelijk vrij aan het kijken bent naar mijn bladen. Mocht je niet spieken, hè? Anders krijg je die cadeautjes niet, hè? Nee? Ja, je zou geen durven. Beige. Athene. Dat is helemaal correct. 18 puntjes zijn al binnen. Oké. Next. Ik weet dat we aan de laatste vraag zijn. Jong. Dus nog extra goed je best te doen. Alright, dus de laatste vraag is... Waar werden eigenlijk de Olympische Spelen gehouden? Dus vroeger, hè? A. Korinthe. B. Olympia. Of C. Delphi. B. Helemaal juist. Zeg, je geniet die pen op 24. Dat is wel stief goed. Ik zeg, kijk trots op jou. Je hebt goed je leerstoffen geleerd. En kijk, dus mag kiezen. Ik ga het just een pakken. Het wat dat je haar net. En je mag kiezen tussen een bouchetje of een frangipannen. Nee, je moet ze niet alle twee. Nee, want ik moet ook nog het wat eten. Allee, het wat voor de sneukel. Beige. Dat of dat. Ja, gosting en chocola, hè. Dus dat bouchetje. Voilà, zeg ik. Alsjeblieft. En tot volgende. Is dat wat je stif haar doet? Een me-time momentje. Kijk eens. 2 leuke gezichtsmaskertjes. Ja, tof hè? Het zijn eigenlijk leuke verpakking, vind ik. Wat ik zo van. Dus die is met bosbessen en yoghurt. En die is met vitamine C. Beige. Deze. Oké, perfect. Kijk, ik ga niks aan die gebruiken. Misschien kunnen we nu anders even een me-time momentje doen. En ze gebruiken voor beige. Maar kijk, ik ga ze doen en ik zie direct weer. Is het goed?